Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Fries Scheepvaartmuseum en de Museumvereniging. Welke Fries zorgen ervoor dat het ziel net meer alleen nog van de hele rieke meesken wie? En hoe vergiet de vrouw je wielst de man op zee wie om Jilt als wetter te verzinnen? Ik ben hier in het Skipvaartmuseum in Snits en ik kan alvast vertellen dat een van de stille schatten een liefdesbrief is. Hallo, Hoi. Miranda Werkman. Nee, mooi het zeggen, ja. Goeie. Welkom. Ja, het museum dat vertelt hier over de relatie die wij Friesen hebben met wetter, met die skipvaart. Dat wij de Jilt doen verzinnen. Ja. En ik heb er een heel soort plezier van hier, hè? Ja, en er is eigenlijk niks in verloren. We hebben een historisch verhaal en dan is het vooral Jiltverzinning op het water vervierd van mensen en van goederen. Ik wil plezier uiteraard. En nu worden de wetterwegen staat ze hier binnen. Vooral beroep voor het plezier, maar toch ik nog wel een beetje voor het vervoer van goederen. Dat vergeten we wel eens, maar dat is er nog wel degelijk. Ja. Wat was mijn eerste zinnetje? Nou, ik wil die meenemen naar de kofscheepsrederij. Hier is juist bijvoorbeeld een prachtig grutmodel van een kofschip. Ja, die voeren op de Oostzee, dus waar de kustvaart, maar die in de Vriezen vooral heel grut in. Waar gaan we dan naartoe? Nou, bijvoorbeeld via de Sons naar de Oostzee. En ik de andere kant op naar het zuiden, naar Frankrijk, naar Spanje. Daar hebben ze bijvoorbeeld zout en wijnwei. En uit het, Echt van de handel, voor het echt vervieren van de handel, ja. Nou, hier hing je twee portretten. Hielke Jans Kingma en zijn vrouw Ietje Haaijes. Ja? Hielke Jans die wie reder in Makkum, dus die hier meer van dit soort kofskippen. Hij hier een oliemolen, hij een groot pakhuis uiteraard, hij hier een zeilmakerij. Dus hij kon die skippen eigenlijk in eigen beheer helemaal maaien en die exploiteren. En daar waren er wel eens wat van hem leend en dan begonnen ze eigenlijk een kassiersfirma. Daar zaten begonnen een kassiersfirma en dat wie later weer dat Kingma's Bank is opgegaan in ABN AMRO, maar heel lang is Kingma's Bank in Friesland nog een begrip geweest. Dus dit is een soort van captain of industry met mijn rekening. Ja. In die tijd wien dat meestal van Kwiezekongersje. Ja. Hoe lang was zo'n skip van hun dan onderwijs? Ja, 2-3 maand. Ach, en de vrouw bloot altijd achter, hè? Die vrouw bloot achter, ja. Maar daar heb ik nog wel een mooi verhaal over. Oh, nou, dat wil ik graag hebben. Nou, dat wel. Nou, ik heb hier eigenlijk het verhaal van een stoere kapitein, Ulke Barends. Hij is binnen in Heerenveen en heeft een gruttige carrière opgebouwd. Eerst bij de VOC, toen bij de opvolger van de VOC. En die heeft wel echt de wereldzeeën bevind. Dus hij wie een soort van hoes? Ja, hij heeft een makke lange reizen naar Indië, 2-3 jaar onderwijs. Dat wie wel het geval. En wat wel heel bijzonder is dat wij een brief hebben van zijn vrouw. Oh, wauw. Echt het origineel uit 1802. 1802, ja, ouder dan 200 jaar. Het portret heeft een paar dagen op de kelderskamer gestaan, daar wij slapen. De kinderen, nog ik, konden het haast niet uitstaan dat het daar vandaan moest. Ik had daar zelfs verdriet van. Ach. Ik heb het eens gekust. Het portret heeft zijn tuutjong onder ons gezeid. Dus dit is ook wel heel intiem, hè? Maar dat doe ik niet licht weer. Dat koude, kille gaf een huivering over mijn leden. Dat doe ik liever in mijn gedachten. En denk dan eens om de laatste afscheidskus. Mooi twastreepjes. Nou, dat is veel betekenend, hè, die twastreepjes. De laatste afscheidskus en dat soort dingen, denk ik. Best wel heel persoonlijk eigenlijk. Hè? Dat Heel verwacht ik net. Dat is net mijn beeld van die tijd. Dat ze Ja, ze misten elkaar natuurlijk wel. En dat is net Dat is alles van als... Ja, daarom. Dus die brief get ik over dat portret van die kapitein Barends. Het is heel bijzonder dat je die combinatie hebt. Ja, dus ja. zo'n liefdesbrief alleen is al prachtig. Het is heel kwetsbaar. Het is heel kwetsbaar, dus vandaar dat het in het depot zit, in zuurvrije omslag. Het klimaat goed is, dus daar bewaren we dit. Wat een mooie stille schat. Ja, prachtig, hè? Ja. Heeft er nou nog meer stille schatten van mij? Vast wel. Volle meer.
ja. Maar die ben in het collectiecentrum in Ljouwert. En dat zal Jelle Koenen, mijn collega, Hi, Miranda Werkman. die zal daar meer over vertellen. Dit is het collectiecentrum in Ljouwert. Daar hebben we hier Mickey een depot. Is dat vooral omdat van de nieuwste technieken gebruikt maken wordt? Als het gaat om klimaatbeheersing. Ja, dat klopt. Er zijn een aantal collecties die hebben een speciaal klimaat nodig om ze in op te slaan. En dat kunnen we in dit gebouw perfect regelen. Ik heb hier een deel van ons prentenkabinet. En daar wil ik je graag deze prent uit laten zien. Het is een gezicht op Sneek, omstreeks 1741. Zo. En dit is geschilderd door Pieter Itzerts, een tekenaar uit Franeker. Hij heeft er honderden van dit soort tekeningetjes, dorpsgezichten, stadsgezichten in Friesland gemacht. En wat het zo aardig maakt is dat hij zijn tekeningen heel erg stoffeert met mensen, met zwanen, met vogeltjes. Het is een heel levendig geheel. Maar er valt echt een heel soort te zien. Dus het jouwt al een heel goed beeld van die tijd. Maar ik denk dus van hoe de skippen er door de stiet uit zeggen. Ja, zoiets als zo'n hooischuit. Het is een heel onbelangrijk detail, maar het geeft wel heel mooi een beetje levendigheid aan dat plaatje. Die man die wist precies hoe die schepen in elkaar zaten. Zijn vader was ook schipper. Dus hij, oké. Daar had hij dan ook de kennis ik wil ja, van hoe het inderdaad. zit. Dat is voor ons als scheepvaartmuseum natuurlijk bijzonder interessant. Ze zijn net in het museum te zien, maar als je ze nou achter glas zet, zouden ze dan wel tentoon te stellen bij het museum? Het kan wel, maar voor korte tijd. Omdat dit soort tekeningen die zijn erg gevoelig voor licht. Ze verbleken in de loop der tijd. De inkt verbleekt, het papier wordt bros. Dus we proberen dit onder ideale omstandigheden in het kabinet te bewaren. En ze liggen hier voornamelijk voor studiedoeleinden. En even voor u nou dus te zien. Voor jullie nu wel. Nu heb je het vooral gewoon over het jildverzinning, maar de skipveert, maar we hier in het begin over het plezier. Ja, nou dat is juist hier. Hè. We zitten hier in de plezierveertzeel. Dit is een model van een boeier. Een eikenhouten model, een luxe jacht. Dus net voor iedereen een weiland. Daar zit ik een kajuut op, maar een salon daarin. En de grootste boeier die het ooit gebouwd is, terug Eeltjebaas in Jouweren, dat is de Almeri. En daar hebben wij de roefje van. Zo, dit is luxe. Ja, kostjes van koramandelhout, heel duur hout. Een slingertafel zat ze dat dan in, maar inlegwerk. Slinger? Ja, hij had een boord slingeren. Er zit een contragewicht onder, dus dat beweegt een beetje mooi het schip. En dan Handig van je glasjes. Dan voelde het er net ouw inderdaad. Hè? Maar dit is dan echt voor de meisjes die het natuurlijk flink wat jild hier, hè? Net voor de gewone man. Dat klopt. Zo'n boord weer hartstikke duur. En dus de Happy Fuel kon je er eigenlijk alleen nog maar op zielen. En toen kwam er een kapper uit Burgum en die vond dat het alweer oors moest. In jontje 28. Nou, hier heeft die kapper uit Burgum. Hè, daar zit er. En dit was zijn eerste ontwerp. De Burgermermar, de BM. En die zorgen ervoor dat er democratisering in de watersport kwam. Hij zorgde voor een skip, een ontwerp, wat eigenlijk iedereen zelf wel mooi kon. Maar wacht even, hij wie kapper? Hij wie kapper. In de zin van maar hier. Maar hier, ja, hij wie gewoon kapper, dat hij de trolde wieken. Maar hij dacht van dit moet oors? Ja, een mooi scherp jacht zou iedereen wel hebben, maar ja. dat is te duur. En dus betocht hij een methode dat je spanten maakt, dat is een soort van mal. Hè. De mal wie eigenlijk het spant, dus het geraamte van het schip. En trok met tinnen laten daaromheen te boegen. Dan kon eigenlijk iedereen wel een boord bouwen, in een skorke, in een winter. En dan hier is voor 100 goenen hier is een jacht, een zieljachtje. Hij is nog een stille schat. Ja, maar die ben in ons collectiecentrum en daar is Jelle Koenen, dus die zal daar meer over vertellen. Het zal wel net de Alsterre medailles wezen, want die hebben we net ingekriend hier. Nee, zeker niet. Dit is bijna net zo publiek wel, maar misschien wat minder bekend bij het grote publiek. Dit is de schipperspet van Fokke Wiekstra. Dit is de pet van waaruit de loting voor het SKS Scootjesielen elk jaar gebeurt. Ja, dat zou ik me wel wat. Dat is eigenlijk een traditie, hè? Dat is een traditie. Daar begint het mooi. Ja, sinds de jaren 70. Het verhaal is dat de voorzitter had op een gegeven moment een pot nodig van waaruit de loting voor het Scootjesielen gedaan kon worden. En Fokke Wiekstra stond per ongeluk naast de voorzitter. En die had een pet en die zei van nou hier, neem mijn pet maar. Die van mij maar. Ja. En ze waren naar je traditie binnen. Ja, gebeurt nog steeds. Meneer Wiekstra is overleden. Zijn erven hebben ons de pet nagelaten. En elk jaar moeten wij hem uit het depot halen. En dan wordt hij weer gebruikt. En nou dus even bij u, bij Stille Schat. Zeker. Vorige ben ik in het Vlechtmuseum in Maatwoarden. En een van de stille schatten daar is Poter.
Dit programma waard mij mogelijk maken door het Fries Scheepvaartmuseum en de museumvereniging.